Ja, geef ze grote applaus. Het volledige damesteam wat hier vandaag aan de start komt. Geef ze grote applaus. De dames zijn vertrokken. De Bing Bang Tour trok vrijdagmiddag door Venray. Voordat het parcours werd vrijgemaakt voor de profs, reden de amateurs hun ronde door de regio voor de ploegentijdrit. De teams zijn vertrokken en ja, goed, alles is goed verlopen. Het zonnetje schijnt en ja, het ziet er allemaal goed uit. De eerste teams gaan zo binnenkomen. De amateurs reden de omloop met de klok mee. Wegen veiligheid pakken we overal de binnenbocht, dus we pakken de omloop rechtsom. Want als we linksom zouden gaan, zou je bij een de rotonde rechts buiten moeten pakken. En dat was voor ons, de ploegentijdrit, niet heel praktisch. Dus we pakken overal mooi de binnenbocht in het kader van de veiligheid. Qua organisatie, ja, alles is goed onderweg, zeg je. En de voorbereidingen zijn ook goed verlopen? Ja, zeker. Dat doen we. We hebben een wekelijks overleg met Stichting Wielerpromotie Venray. Ook de organisatie van de Bing Bang Tour. Wij hebben een werkgroepje ploegentijdrit en we zetten ons in voor dit evenement. Ja. Doe je zelf ook nog mee? Ik doe zelf niet mee, ik mag hier aanwezig zijn. Ik heb wel een jongens die als ambassadeur voor mijn winkel mee rijden, dus dat vind ik wel erg leuk. En ja, wie weet zien we straks op het podium. Giel, ploegentijdrit, ben je er klaar voor? Ja, ik hoop het wel. We hebben er alles aan gedaan, dus goed warm gereden. En ja, zo of we elkaar kapot gaan rijden, denk ik. Aan elkaar kapot rijden, hoe gaat dat eruit zien op de baan dadelijk? Ja, we proberen elkaar net niet uit het wiel te rijden. Dus ja, toch de achterwiel van die ander proberen te houden, maar dat het eigenlijk net niet lukt en toch weer wel. En hebben jullie veel samen geoefend? Ja, op zich wel. We fietsen eigenlijk regelmatig wel samen met elkaar, dus het komt wel goed. En ja, wat was jouw rol dadelijk? Ben je voor de lange aflossingen? Of? Voor het vele afzien ben ik, ja. Over het randje gaan, zeg maar, tot de limiet? Tot de limiet opzoeken en kijken hoe ver het kan. Ja. En hoeveel kilometers heb je dan in de benen voor deze ploegentijdrit? Dit jaar 2500, dus het valt mee. Maar goed, het is 15 kilometer, dus op karakter vandaag. En wanneer is voor jullie ploeg geslaagd vandaag? Ik denk als we als ploeg over de streep komen en allemaal helemaal leeg zijn, dan is het goed. Maar wel samen uit, samen thuis? Samen uit, samen thuis, ja. Niemand verliest onderweg. En qua tijd? Qua tijd? Ja, ik weet het niet. Ik hoop dat we een gemiddelde dik boven de 40 hebben, rond de 45. Zal wel heel mooi zijn. M-Cycles deed uiteindelijk 20 minuten en 33 seconden over ruim 15 kilometer. Daarmee met de ploeg tweede. Ging goed. Het duurde even voordat we ons ritme kwamen, we moesten even elkaar vinden. Maar na de bocht in Oosteren, waar Aik mooi doortrok, zijn we een strakke lijn naar het finish gereden. Ging goed. Ja. En jullie wouden dik 40 het uur rijden, dat is gelukt geloof ik hè? Dik 40, we zetten net boven de 44 inderdaad. Ja. Dus meer dan tevreden. Ja, Aik, ze kwamen over de finish. Jullie wouden met z'n vieren finishen, maar ik miste er eentje. Wat was er gebeurd? Alles gegeven hier in het eerste stuk. En op een gegeven moment moest ik een paar keer een beurtje overslaan. Ja, nu hebben we toch dat tijdritstuurtje en dan ben ik nou dus echt wel achtergekomen dat het heel veel scheelt. En op een gegeven moment, als je die beurtjes over moet slaan en hun trekken gewoon redelijk door, dan moet ik dat gaatje steeds dichtdraaien. Ja, op een gegeven moment lukt dat niet meer, dus denk ik laat ze maar rijden en dan zien we wel het schipstrand. Maar ja, alles gegeven dus. En ja, zonder Aik, hoe ging het verder met z'n drieën? Ja, het was met z'n vier even goed samenwerken met elkaar, goed praten onderling. Ja, en toch zorgen dat je bij elkaar blijft. Ja, en dan kom je er wel. Als laatste, je hebt als enige een echte tijdrithelm ook geloof ik. Hè? Heeft dat flink geholpen? Dankjewel. Het scheelt veel, ik hoor ze minder goed, want dan denk je nog over mijn oren. Dus de aanwijzingen die komen wat minder snel binnen. Wel tevreden verder? Absoluut, absoluut. Ik denk dat iedereen er op de limiet zat, dus we hebben het goed gedaan. En dan ging je met z'n drieën het hele mantel. Hop, meteen over de streep heen. En let even op jongens, dankjewel.